Hoi, Freek hier. Zoals jullie weten ben ik gek op de natuur en alles wat daarin leeft. En dieren zijn natuurlijk normaal gesproken heel mensenschuw. Maar in al mijn reizen heb ik al een aantal keer meegemaakt dat dieren naar ons toe kwamen. Uit zichzelf. Zoals een keer een wolf die kennis kwam maken met me. Of een gorilla die kwam kijken of ik geen bedreiging vormde voor zijn familie. En die ene slang in ons kamp, die kwam waarschijnlijk op al het eten af. En anders wel op geluidsman Basje. Want zoals we allemaal weten, is die dol op slangen. Oké, jongens. Daar zijn ze dan. Een van de meest legendarische dieren van de wereld. Wolf. Ze begroeten mij nu. En dit moet ik ondergaan. Ik moet dit toelaten. Dit is hun manier om mij te leren kennen. Om mijn geur op te pikken. Holy moly. Ik ben zojuist in mijn gezicht gelikt. Door een wolf. En je moet het ondergaan. Het is hun manier om je te leren kennen. Om je geur op te pikken. Om te weten wie je bent. Wat je hier komt doen. Maar volgens mij vond deze mij wel heel erg leuk. Ja, jongens, een reuzenotter. Dit is toch fantastisch, jongens. Kijk dan. Kijk hoe dichtbij ze komen. Met die schattige kopjes die zo boven de rivier uitsteken. Oh, dit is helemaal geweldig. Ik ben nog nooit van mijn leven zo dicht bij reuzenotters geweest. Ze zijn helemaal nergens bang voor. Ze zijn de koning van de rivier. Dat is wat ze zijn. Ze zijn niet bang voor kaimannen. Ze zijn niet bang voor anacondas. Ze zijn ook niet bang voor mensen. Voor helemaal niks en niemand zijn ze bang. Jongens, daar zijn ze. Een hele familie berggorilla's. Ik maak een laag grommend geluid. Dat betekent in de gorillawereld dat je vriendelijk bent. En dat je geen kwaad in de zin hebt. Je ziet ook dat hij helemaal nergens bang voor is. Kijk die armen. Kijk die gigantische gespierde armen, jongens. Dit is echt een krachtpatser. Een bodybuilder. Eén bonk spier naar achteren. En stop. Hey! Wat? Kom eens. Wat? Ja, nee, er zit weer zo'n beest tussen de net. Waar? Naast de mayonaise. Oh, wat vet. Oh, wat vet dit, jongens. Dit is wat we noemen in het Engels een white-lipped herald snake. In het Latijns Crota Fapeltis Hotambuia. En het is een ongevaarlijke slang. Het is een van de vele honderden soorten slangen die hier in het regenwoud van Gabon leven. Hier, raak hem even aan. Ja, mazzel. Nee, echt niet. Sorry, bro. Peter? Nee. En het mooie van het hebben van een kamp in de jungle tussen de dieren is dat de dieren niet alleen maar in de jungle leven, maar natuurlijk ook in je kamp komen. Zoals deze jongen. En het is een nachtactieve slang. Dus waarschijnlijk is die vannacht uit de jungle gekropen en hier terechtgekomen in ons eetkamertje. En wat is die mooi. En deze slang eet voornamelijk kleine hagedisjes of heel soms kleine zoogdiertjes. Dit is wat we noemen een rood spieshert. En normaal gesproken vind je deze alleen maar in de jungle. Maar deze heeft ze in trek genomen hier binnen deze gemeenschap. En het is heel bijzonder dat hij hier zo naar loopt. Want normaal gesproken zijn ze extreem schuw. Want ze worden bejaagd door zo'n beetje alle roofdieren uit de jungle. En de reden dat hij hier rondloopt is waarschijnlijk omdat al die grote roofdieren uit de jungle, die wel van een rood spiesheid houden, zoals een jaguar of een puma of een ocelot of een adelaar, die komen niet zo snel in dit dorp. Dus hij is hier veilig voor al die roofdieren. En hij domineert iedereen hier. Hij is voor niets en niemand bang. Ja.
Holy moly, wat een unieke ontmoetingen zijn dit toch? Hebben jullie wel eens een wild dier van dichtbij gezien? Laat het me weten in de comments hieronder. Dit was Freek. Later.